Ik maak dus allemaal scènes zoals het in de werkelijkheid ook zou zijn. En dat zijn oude scènes die ik dus zelf meegemaakt heb, zoals mijn schoolklasje en een stoffenwinkeltje. Wat ik ook herken van iemand die echt zo'n stoffenwinkeltje had. En dat vind ik leuk. Ik ben begonnen met breien in een periode dat ik burn-out was. Dat was ik al een tijdje. En toen dacht ik op een gegeven moment, nou moet ik toch maar eens wat gaan doen. En dus ik zit op internet te zoeken naar Barbie-patroontjes. En toen kwam ik uit op miniatuurbreien. En ik zie dat en alsof er iets gebeurde. En ik dacht, dat kan ik ook. En dat wil ik ook. Dit wordt een broekje, dat hoort bij dat vest wat daar ligt. Voor zo'n klein babytje. En de gongen waren echt nog wat. Ja, ik heb hier het schoolklasje van vroeger. En dit is eigenlijk ontstaan omdat ik op een beurs een patroon vond van nonnenkleren. En dan ineens komt het in je op en dan denk ik, oh, dat is leuk. Daar heb ik wel een geschikt popje voor. En dat wordt zuster Arnolda Marie van mijn lagere school. En zo is het gekomen. Nou, dat was niet zo moeilijk. Want ik kon het me allemaal nog heel goed herinneren hoe het eruit zag. En waar ben je? Ik ben dit meisje, ja. Oh, hier heb ik een paarden staan, maar meestal had ik vlechten, maar ja. Ja, zo'n rokje, een plooirokje, hè. Dit ben ik zelf met mijn dochter en zoontje. Hij was hier 10 maanden en Esther, 3,5. En dat is echt 70 jaren plaatje. Ik had zo'n pauwentroon in van riet en toen zag ik een haakpatroon om dat na te maken en meteen was het idee geboren. Dit is de oude radio van mijn schoonouders. En toen die er niet meer waren, op een gegeven moment dacht ik, daar ga ik een hoorspelstudio in maken. Soms wil ik iets in een week af hebben en dan ben ik er gewoon alleen maar mee bezig. Dat gebeurt, want op een gegeven moment dan wil je het ook opruimen, dan moet het klaar zijn. Het is niet zo dat ik een uurtje in de week eraan werk en het wegzet en de volgende week weer pak. Nee, dan kan ik wel tot 12 uur 's nachts doorgaan. Ik heb daar heel veel voldoening van en ik word er blij van.